dit is een prachtig, jongen. Mooie meid het man. En ik ga correct toneel spelen. Ik speel hier, we zijn hier op Spitkate in Harkema. Ik speel hier de Dirk de Bak. Ik had de tabak van, dat kan ik wel zeggen. Maar ja, hoe je dat doet, hoe je dan bij zo'n rol komt, dat is wel even klauwen, hè? Want je krijgt al die verhalen van mensen die denken van ja, Sabi Dirk de Bak en Sabi Dirk de Bak. Ja, dan mag je samen met de regisseur en de groep er maar achter komen hoe Dirk de Bak echt weer. En dan hoop je, ja, dan gewoon een geloof zeggen, dat is ja, met de meesten die hem zelf, dus ja, zo populair ben ik net. Maar je beziet je met de groep te keren wat er was. En dan hoop ik dat elke niet een beetje zien Dirk de Bak die hij kent, dat ik die een beetje spelen ga. Nou, dan ben ik heel tevreden. I